Voor wie van antiek houdt was het zaterdag dé perfecte dag om de brokante route af te leggen. Een ritje door Zuid-Vlaanderen waarbij je langs verschillende antieke winkels komt. Het initiatief is van Sold Antiques in Schoondijken. We hebben allemaal een eigen winkel met een aparte stijl. Brokante, ja, is eigenlijk een verzamelwoord voor antiek. Vintage, retro, meubelen, accessoires, allerlei items zeg maar. Die je nu nog in je interieur zou zetten. En daarmee hebben we een route georganiseerd met 7 ondernemers die allemaal van dit soort items te koop aanbieden. We hebben eigenlijk een hele route met de ondernemers en iedereen heeft een eigen stijl. En het is net wat je zoekt, maar er zijn zeker af en toe allemaal hele leuke stukken te vinden. En met deze route wil Maurice vooral de krachten van de verschillende winkels bundelen. We hebben zeg maar allerlei leuke ondernemers, maar we zijn toch op sommige locaties moeilijk te vinden. En we merken dat het steeds meer trekt om ook voor de jongere generatie om dit soort dingen in de woning te zetten. En ja, ook met de Paas een leuk uitje natuurlijk. En veel mensen lijken wel zin te hebben in zo'n uitje. Ja, we hebben echt sinds 9 uur al de eerste mensen over de drempel gehad. En mensen zijn super enthousiast. Sommige mensen zijn echt een rondje aan het doen. Sommige mensen komen heel doelgericht iets kopen. Maar de mensen zijn heel enthousiast. Als je in het westen van Zeeuws-Vlaanderen begint, start de route in Nieuwvliet. Hij eindigt vervolgens in Axel en in Terneuzen kan je langs bij depot J&J. En ook daar weten de mensen alles goed te vinden. Goed, veel volk op de been, dus we zijn geen klaar. Een paar jaar geleden hebben we dat ook gedaan. Dan zijn we een beetje verwaterd en nu hebben we het weer opnieuw opgestart, dus dat is wel leuk. Waarom is het belangrijk om zo'n dag te houden? Ja, dat mensen toch een beetje zien wat er in de regio te doen is. Hè. En ja, dan met de vakantie en zo met heel veel toeristen, dan is dat toch weer een meerwaarde voor iedereen, zeg maar.